Goedemorgen geliefde broeders en zusters. De dagtekst van vandaag is gehaald uit Psalm 83 vers 2 en 3. God, houd u niet stil, zwijg niet, God, zie niet lijdzaam toe. Uw vijanden roeren zich, trots heffen uw haters het hoofd. En het leerwoord komt uit Lucas 22 vers 49. Hier willen wij met het zwaard erop slaan. Een gezegende dag toegewenst.